When I was 6 years old, I thought that someone would always pick me off the floor. Als je de hele tijd maar aan het zoeken bent en zoeken en je kan het gewoon niet vinden, ja, dan op een gegeven moment dan word je een beetje hopeloos. Dan denk je, ja, fuck it. Hier maken we de master voor de plaat. Oh, dit is ook een master ding. Het was vroeger alleen maar. Oh, deze wil ik ook. Hebben jullie dit nog van mijn plaat? Nou, ik denk, de eerste stap is zeker gezet door, en dus het niet meer weglopen voor dingen, maar het elke dag gewoon feesten. En, I'm not a child of love, I am a child of Hallo meneer. Hallo. Ik heb al nog een In 2 meter sessies vanavond COVAX. Aanleiding van het nieuwe album, Child of Sin. Ja. Ben je blij? Vandaag de dag. Ja. Ja? Nu, ja, vandaag wel. Fragile as my porcelain deep. Fragile as a fatal disease. My life shatters too easily. Fragile. Op de schaal van blijheid ontmoet ik je 3 maanden geleden. Toen zeg je, het is niks, ik ga weg. Ja, dat heb ik wel eens vaker, ja. Ik zit al heel lang niet lekker in mijn vel. Corona en geen muziek maken. Toen in 1 keer was er wel weer muziek. Altijd maar op zoek zijn naar een geluksmomentje in de muziek. Wat soms niet altijd meevalt. En nu voel ik me wel 10.000 keer beter. Fijn dat je er weer bent. Ja. COVAX in 2 meter sessies. Met COVAX nemen we 2 meter sessie nummer 1834 op. Geïnspireerd door zangeressen als Bette Davis, Etta James en Tina Turner, verscheen in 2015 COVAX debuutalbum Shades of Black, dat in 36 landen in de hitlijsten kwam en in thuisland Nederland op nummer 1 kwam. In 2023 bracht COVAX het album Child of Sin uit. Een diep persoonlijk werk waarop ze haar ervaringen van de afgelopen 3 jaar in therapie en zelfontdekking bezingt. I don't need your sympathy. Ik voelde me altijd een soort van child of sin toen ik opgroeide. En die persoon of dat gevoel heb ik gewoon altijd meegedragen. Ja, doordat ik zeg maar niet ben opgegroeid bij mijn moeder, zijn er natuurlijk ook weinig gesprekken geweest over mijn jeugd. En ik weet altijd dat er dingen waren gebeurd vroeger. Maar ik dacht altijd dat ik dat zelf had verzonnen. En ik was natuurlijk ook geen makkelijk kind. Maar ik was altijd, ja, gewoon een beetje kapot vogeltje. En ik denk ook dat als je in een industrie zit zoals deze, en de muziekindustrie is natuurlijk niet de allerleukste soms. En ik merkte op een gegeven moment dat ik steeds in dezelfde valkuilen ook bleef vallen. Oké, wat was het nou ook alweer? Love Parasite. Oh no, what a fool. I thought I was resistant to every common strain, but I'm infected just the same. Wie heeft dat geschreven? Ga je opstaan? Ben je nog een kapot vogeltje? Ik denk het wel. Ja, dat is moeilijk om te zeggen, want ik denk, ik bedoel, stoppen met blowen of
dacht, mijn therapie is natuurlijk eigenlijk nog maar pas net het begin. Ik ben natuurlijk al bewust van dingen door mijn therapie, maar ook door heel open te zijn over mijn angsten, over de dingen die ik voel. En muziek was altijd een manier om te praten voor mij, maar ik heb het nu echt moeten leren praten. Darling, close your eyes. I don't want you to see me cry. If God is my witness, it's time to kiss me. I was in paradise. Darling, close your mouth, 'cause I don't like the way it sounds. Words that are guilty, words that would kill me if they were said out loud. Come the day, I won't make the same mistake. You vanish without a trace, 'cause I am the one betrayed. But she, baby, don't be scared. You're all tied up and going nowhere. So take a moment, savor the moment, and realize how much I care. And one by one, I load up my silver gun. The time come to get it done. So baby, let's have some. You told me lots of crazy stuff. You promised you were never gonna leave. And everything you said came true, 'cause I will always be with you. You're chilling out at minus 10 degrees. And sorry, my deep freeze. Bang, bang. A light going out. Bang, bang. Fall to the ground. Bang, bang. You are the one, but now I'm the one. Holding a gun, bang, bang. A lot going on, bang, bang. You fall to the ground, bang, bang. You are the one, but now I'm the one. Holding a gun, bang, bang. A lot going on, bang, bang. You fall to the ground, bang, bang. You are the one, but now I'm the one. Ja, dat was een mitrieur. Prrr. Eerlijk gezegd, toen het album uitkwam, toen zat ik in één keer heel diep in de put. Want ik had eindelijk dat album was uit waar ik zo trots op was. En alles was er wat ik had willen veranderen. En toen merkte ik toch dat ik nog steeds niet gelukkig was. En ja, ik wist altijd wel dat ik nog wel flink aan mezelf kon gaan sleutelen. Maar toen merkte ik gewoon, kon er gewoon niet van genieten. Ja, ik vind het een. Ik kan ook nog tietjes erop tekenen. Drie maanden geleden ben ik naar Afrika gegaan. Ook om trauma's te verwerken. Of in elk geval daarmee te beginnen. Ik deed natuurlijk ook altijd heel veel blowen, drinken en feesten. En uiteindelijk was het natuurlijk altijd maar verdoven van. En het weglopen van.
Ja. Mezelf. Ja. Het is mooi als je zelf, het vertelt heel persoonlijk. Ja. Is Child of Sin daarmee ook 100% persoonlijk? Ja, zeker. Ja. Ja. Oké, okay, next one. Bang, bang. Ja, laten we, laten we ook even nou iets treurigs doen. Oh, nu even terug? Fragile. Ja. Fragile? Ja. Of Child of Sin? Fragile. Ik voel me nu wel fragile. Moeten wij dan... Ja, moeten wij dan weg? Want wij dan weg? Wij zien nog niks. Mogen we hier roken? Krapje. Het album was zo persoonlijk dat ik gewoon bijna bang was om... Ja, als ik merkte gewoon als ik dan met iemand langs ging, zoals een label... en dan was het zo van, ja, ja, misschien dit en dit anders. Dan merkte ik, nee, afblijven. My skin, my carnal joy. When you said you loved me, you sealed it with a bruise. When you brush my lips, you always paint them blue. I'm fragile. As my porcelain teeth, fragile, it's a fatal disease. My life shatters too easily. I'm fragile. Why do you do this to me? Medicine, I thought it set me free, but now it's done. Trembling from addiction, I crawl into your bed. My body decomposed till only dust is left. Fragile as my porcelain teeth, fragile, it's a fatal disease. My life shatters too easily. Fragile, why do you do this to me? I'm fragile as my porcelain teeth. Fragile, it's a fatal disease. Shatters too easily. I'm fragile. Why will you do this to me? Mooi. Mooi.
We zitten hier in een vinylfabriek. In voorbereiding op het interview met jou ben ik aan zoeken naar een aantal platen van. Ik denk, nou, die zou ze wel eens leuk kunnen vinden. Okay. Ga er eens doorheen als je wilt en pak er eentje uit. Laat zien welke het is en wat je ermee hebt. Oh god. Ja, natuurlijk deze moeder. Ja, leg eens uit. Billie Holiday. Ja, veel pijn voor elkaar. Ook een vrouw met een hoop struggles. Weet je, oh, dat is misschien wel een leuk verhaal. Ik ben helemaal niet muzikaal opgevoed. Ja, mijn vader, stiefvader reed naar rock en luisterde naar rock. En mijn moeder die had eigenlijk helemaal niks met muziek. Dus toen ben ik op een gegeven moment naar muziekschool gegaan. En ik kende natuurlijk Amy Winehouse. Maar daar ben ik nooit echt op ingegaan. Ik vond haar stijl al heel mooi. Maar ik had geen idee wat er allemaal achter lag. Dus toen ben ik naar Rock City gegaan. En toen was het vooral, dat was niet heel veel jazz of soul. Maar dat was wel Motown. Maar wel veel blues en rock. Ja, toen vond ik Summertime van Janis Joplin zo mooi. En daar heb ik een tattoo van. En toen kwam ik erachter dat het eigenlijk van haar was. En zo ben ik eigenlijk die hele oude jazz. Dus dat is eigenlijk, zo lang ken ik het nog niet. Als een van heel veel mensen die groeien daarmee op. Maar ik heb dat pas, ik ken eigenlijk al deze iconen pas sinds dat ik 21 ben. Ja. Die kun je toch opnemen en op een stad? Ja, nee, exact. Hier maken we de master voor de plaat. Oh, dit is ook een master ding. Oh. Het was vroeger alleen maar. Oh, deze wil ik. Hebben jullie die nog van mijn plaat? Van jouw plaat? Ja. Ja, maar die staat in het archief. En als we een nieuwe herpersing moeten maken, dan moet je die weer nodig. Ja. Oh. Vroeger was het lakker. Ja, lakker. Pijn, mooie stem. Verdrietig. Ja, verdrietig. Maar ook echt. Ja. Ja. Zucht. I'm a fool to want you. Mooi. Mother sings a lullaby to put her child to sleep. As I watch your closing eyes, I'm hoping you believe this ever-changing world will not break you again. I'll be staying, I'll be forever your friend. My motherless boy, my motherless boy. Father turning in his bed, his Xanax flavored dream, showing him that he's twice black, but nothing's what it seems. Angels, no, there's no way to turn back the time. Let it go, you've both got to leave her behind. My motherless boy, my motherless boy. Thank you.
Als jij zo naar de muziek luistert van Billie Holiday en Nina Simone, ga je dan ook echt in op de persoonlijkheden? Ja, juist. Ja? Ik denk dat is altijd wat mij ontzettend heeft. Dat was ook zo. Vroeger als ik dan luisterde naar Amy Winehouse, ik bedoel, zij was ook precies zo. Dat vond ik geweldig, Tina Turner, Aretha Franklin, Janis Joplin. Het zijn vaak wel mensen met een... Ja, je hoort eigenlijk door de muziek wie ze zijn. En ik denk ook als ik dat... Als ik iets hoor in de muziek en ik zie het iets anders is... dan knap ik eigenlijk al af. Ja. Dan denk ik, ja, ik ga lekker iemand anders nadoen. Ja, die was mijn moeder maar helemaal fijn van. Je moeder? Ja, we hebben het nog nooit over je moeder gehad. We hebben het nog nooit over je moeder gehad. Nee. Hoe belangrijk is die vrouw in jouw leven? Heel belangrijk. Ja? Ja, maar... Die heb je toch een deel van je leven niet gezien? Nee, we hebben best wel een ingewikkelde relatie. Mijn moeder is... onvoorwaardelijke liefde, maar... mijn moeder kan... Ik weet niet of mijn moeder mij altijd zo goed begrijpt. Ja, en ik denk afgelopen 3 maanden heb ik het ook. Door mijn trauma ben ik altijd voor mijn moeder gaan zorgen. En die verstandhouding tussen mijn moeder en mij is heel ingewikkeld. Ik voel me altijd verantwoordelijk voor haar. Ik hou ontzettend veel van haar, maar... soms ook heel moeilijk. Natuurlijk ook door wat er is gebeurd. En ja, ik weet niet. Het is een ingewikkelde relatie, maar wel heel mooi. Ik denk, het is niet dat mijn moeder begrijpt me wel, maar sommige dingen niet. Ik denk, ik ben altijd welkom. En wat er ook gebeurt, wat ik ook beslis in mijn leven. Ik noem me een vrouw, met een man, heel open-minded. Ook altijd wel gezegd dat ik de dingen moet doen waar ik blij van word. Maar ja, mijn moeder is heel erg in haar eigen wereldje. Wat ik natuurlijk ook ben, maar... En natuurlijk, als kind heeft ze dingen niet altijd goed gezien. Maar dat komt misschien ook omdat ze... zelf ook, ik ben natuurlijk een dochter van haar, dus ik heb het niet van een vreemd. Maar ik hou ontzettend veel van mama en, En mama van jou. En mama van mij. Maar het is niet altijd even makkelijk. When I was 4 years old, I thought that love was unpredictable. When I was 12 years old, I knew that love was unsexual. Where should I begin? Where should I begin? I'd seen it all before. And it will never end. It will never end. I'm not a child of love. I am a child of someone would always pick me off the floor. But when I turned 16, my dirty hands would bleed from banging at the door. Where do I begin? Where do I begin? I'd seen it all before.
fall. And will it never end? It will never end. I'm not a child of love, I am a child of inside of me. So what will become of me? I don't need your sympathy. I am a child of sin. Als je de hele tijd maar aan het zoeken bent en zoeken en je kan het gewoon niet vinden, ja, dan op een gegeven moment dan word je een beetje hopeloos. Dan denk je, ja, fuck it. Ik denk dat dat 3 maanden geleden dat we elkaar tegenkwamen, dat het misschien ook al mijn laatste en ergste moment was. Maar dat je het gewoon elke keer probeert, maar je kan het gewoon niet. Er is gewoon iets wat, ja, ik denk, de eerste stap is zeker gezet door, nou ja, en dus het niet meer weglopen voor dingen, maar het elke dag gewoon feesten. En ja, dat was de eerste stap. En ik heb er nu gewoon weer zin in. Stom is dat, hè? Dat je soms gewoon even niet meer weet. Zou dat zin? Ja, en de volgende album wordt wel heel leuk. Dankjewel. Graag gedaan. Those voices talking about our choices, but they are only noises trying to deny the truth. One thing's for sure, for certain, somewhere behind the curtain, the Wizard of Oz is working night and day as he turns the screw. Slowly it goes, slipping away until nobody knows. Freedom, is that what? Close our eyes, don't want to count the cost. Step by step when no one's watching, mothers, fathers, children suffering. When a woman must do something, gotta stand up before it's lost. Freedom, is it worth fighting for?